Yo, ik ga vandaag alleen een review doen. Roel is druk bezig met werken. Ik ben alleen nog maar eigenlijk onderdruk bezig met werken. En verder, zoals als ik thuis kom nog alleen een beetje spelletjes spelen, meer niet. Ik kijk vandaag gewoon een kijken naar Monaco. Het is best volgens mij een grappig spel, ik weet het nog niet precies. Ik heb alleen eigenlijk gekocht omdat het zo goedkoop was, een beetje Steam laat staan. Volgens mij speelt ze het beste met een controller. In dit geval heb ik dan de Xbox controller, maar volgens mij kan je net zo goed met een PlayStation controller spelen of wat dan ook. Ja, ik zal heel even klikken, dan kan ik zou zeggen, op zich best een grappig minuutje, ja. Niet echt veel even te zeggen. We kunnen even kijken naar de leaderboard. Eens kijken als je ook kunt zien van alleen Friends. Oh daar, Friends. Oké, alleen Onneuzelen en Thunder hebben dit spel gedaan. Ja, dat zal ik er even zeggen. Opties. Je kunt best wel wat aanpassen. Je kunt verschillende resoluties. Je kunt de kleuren. Colorblind mode. Ik heb geen idee. Ik ben geen kleurblind. Dus ik heb geen flauw idee. Je kunt chatten met mensen. Ik wil hier van Steam afhalen. Ik heb geen idee wat het allemaal deed. Ik heb het allemaal aanstaan en ja, laat maar gaan. Zullen we maar spelen dan. You're playing Monaco online. To join a match, simply select a mission. If no open match is success, one will create you. Oké. The Locksmith's Story. Playing online. Zullen we maar gewoon beginnen met de Locksmith's Story dan. Oké, dus je kunt kiezen. Je kunt met 4 spelers tegelijk spelen. Zo te zien. Je kunt kiezen tussen 4 verschillende pubjes. Ze hebben allemaal eigen kleur, zo te zien. Dat is wel grappig. Het ziet er best grappig uit eigenlijk. Ik vind die kleuren wel aantrekkelijk. Ja, dat is de Locksmith Story. Dus ik pak ook naar de Locksmith. Zoals je kunt zien, er zijn nog 4 andere mensen die met zullen kunnen doen. In dit geval gewoon ik maar alleen spelen. Ik heb niemand zin voor mij te spelen. Psst. Oh, dit is al echt het spel gewoon. Even hier naartoe. They're shipping you guys off tomorrow. Volgens mij zijn dit de pubjes, dat werd de pubje. Alright, volgens mij zit ik in de bak en ik moet ontsnappen. The cleaner. Oké, escape from prison while the storm lasts. Dus ik moet misschien maar uit de bak gaan ontsnappen tijdens dat de storm nog aan is. Starting in. Alright, ontsnappen. Oké, dit is op zich wel grappig. Ik ben dus dat blauwe pakket en ik kan alleen maar zien hoe ik grappig het vrij op. Push door to unlock. Oké, dus als je tegen de deur aanloopt, dan is het op zich wel lachen. Hey, een muziek. De muziek is op zich wel grappig. Ik weet niet of je het kunt huren, maar... Watch out for guards. Dat is op zich wel een goed idee als je uit de bak wil snappen. Dear mom and dad, life as a prison guard has been pretty boring. Ja, whatever. Hold shift of linker trekker to sneak. Alright, dus kan ze zo langzaam lopen bij sneaken.
mij is het ook wel handig als ik al die gouden dingetjes op kan. Control of A to view the objectives. Waar is hij dan? Hé, hey, ik kan ze ook gewoon echt persen. Haalt niet af met persen, man. Ik kan wel echt veel persen. Ik ben er gewoon neer van het zeiken. Dat is eigenlijk een hel. Oké, dus alle wissels tussen verschillende kaarten gebeurt door een klein laadscherm. Dus op zich niks van te zeggen. Dus ook dat echt alles is zeg maar een soort van een kaart van de gevangenis in dit geval. En alles wat ze kan zien, daar heeft ze zeg maar een gedetailleerd overzicht van de kaart. Ik kan hier het lampje duwen. Oh, dat is de stroom moet, dat is wel zo handig denk ik. Oh, kijk eens aan, dan ben ik in een of ander iets. Nou, we gaan naar de strand. De muziek vind ik best wel lachen. Past wel een beetje bij het spel. Oh, als ze tegen de moer aan stijgt, dan zit ze ook echt gebukt, zeg maar. Dan stijgt ze ook echt zo met de rug zo tegen de moer. Dat is wel lachen. Ah, en dan kan ze ook echt een plantje verstoppen, hè. Dat is ook grappig. Oh, mijn guard, dat is niet goed. Oh, dus is ook echt de voetstapjes waar de guard heen gaat. Dat zal echt gek zijn. Oh. Warden's office. Daar gaan we heen toe. Stroomhoed. Hi jongens. Escape in the van. Op zich is dat wel grappig. Het lijkt me alleen maar tof als het ook met vrienden speelt. Want je kan dus echt met 4 mensen spelen, 3. Ja, we doen maar alleen. Unlocked hijack at the hairpin. Volgens mij heb ik een achievement gehaald. Oh nee, wacht, dat is het volgende level. Wat ga ik gewoon doen? Can detect distant enemies while sneaking. The pickpocket has a pet monkey that collects loot. Ah, dat zijn natuurlijk die gouden dingetjes. En de cleaner can knock out unsuspecting enemies. Oké, dus je kunt mensen neerhouden. Ah, gewoon met de dingen door. Dus het is op zich wel een beetje een verhaaltje, hè? Dus die mensen die praten ook echt met elkaar. Die moeten een paspoort hebben. You guys remember the thick fella from cell block B? Nou ja. Oké, dus het is wel echt een beetje een verhaaltje, zeg maar, tussen die poppetjes. Zal je een sterk verhaal zien of gaat, maar volgens mij zit er een misschien bij. Ja, er zien gewoon mensen die me joinen. Ik zit met Hamburglar en onscreen. Iedereen is ready. Ik heb geen idee wie dit gaat met andere mensen spelen, maar ik weet nog niet eens waar ik ben. Oh, ik ben daar. Ik ben de blauwe. Ik heb een shotgun. Altijd goed, denk ik. Move, RS. Oké, dus je kunt ze met de rechterstick een beetje richten. De rechterkrijg kunt ze schepen. Ik heb ook maar even geschoten gewoon dat ik kan. En werd echt de weg en zo aan. Ik vind een beetje een onoverzichtelijk spel op dit moment.
Steal extra coins. Quoi? Oh! Oh, te fous pas de ma gueule comme ça! Ik ben ontdekt, ik weet niet wat ik heb. Oh, die andere gasten zien jullie veel beter zeg, want die zijn eigenlijk helemaal feiten. C'est sûr, là? Oh! Ik ren maar wat. C'est sûr, Ik heb echt geen idee wat ik aan het doen ben. T'es sûr d'avoir entendu quelque Ik ga hier naar de shoreline. Een beetje onoverzichtelijk, maar... Super secret cave. Roger, roger. The mole can break through walls. Dat had ik goed. Een of andere boer met die gasten. Dat is echt wel grappig, want de mat er einde gaat opgrapen, heb ik niet meer opgeraapt. En dan ga ik gewoon verder naar het volgende level. Unlock the mole Lebanese embassy. Gewoon, ik speel dus met de pickpocket, de cleaner. Only dirty criminals rescued the mole. The mole is grateful, blah blah blah, yada yada yada. We starten. Op zich vind ik het wel lachen. Het is wel een beetje onoverzichtelijk. Ik ben nou misschien maar dus dat pupje hier onderaan. Grab a smoke bomb. Wat doen we nou? Hoe kom je hierheen? Hoe kom ik hierheen? Qui va là? Ik ga ik heb geen idee wat ik heb of zo. Oh, ik ben er gewoon even afgelegd. Oh, je zit dus echt gewoon lezen en zo. Kan ik hier ook voorbij komen zonder... Oh ja. Ja. Dat is op zich wel lachen, hè? Ja, die anderen zijn dus al die continu een keer al voorbij geraakt en ik heb echt geen idee wat ik heb had. Dus ja, dat is wel een beetje verwarrend. Ik ben er nog een beetje... Het ziet er wel super goed. Met al die lichteffecten, maar dat is echt heel onduidelijk zijn. Ik heb geen idee wat ik heb had. Qui va là? Ik weet ook niet wat voor taal die mensen spreken, want ik versta ze niet. Ik heb echt geen idee van het spel, man. Ik vind er niks van. Misschien maar het wel geholpen. Dat zijn allemaal het createn hier. Want die guards interesseren misschien mij helemaal niet. Ik ben neergehouden, dat is echt niet goed. Maar ik kaart ze hier, man. J'ai cru entendre un bruit dans le coin. Je pense qu'il va là. J'étais sûr d'avoir entendu un bruit. Je te tiens! Oh! J'étais sûr d'avoir entendu quelque chose. Ik ben op het balkon. Ik kan hier meer klimmen. Hier. Quoi?
Je kan schoenen dus nooit het einde, dat is ook niets. Ik snap er echt een hol van. Non, on a un bruit d'enfant. Kom we nou toe. And it's done. Yo, op zich wel grappig. Ik snap er weinig van. Het doel is dus denk ik leuker als je met z'n VR speelt. Met mensen die je zo graag kent. Ik denk dat ik dit een keer met Andy ga doen, en ik weet dat hij dat spel ook heeft. Ja, en dan zou ik zeggen tot de volgende keer. En oh ja, ik wil hier op YouTube beginnen met streamen in plaats van twitch.tv. En het zou wel tof zien als je dan kan subscriben, want ik kan pas streamen op YouTube vanaf 100 subscribers. Ik heb er nu 9, dus het zijn er nog 91 te gaan. Dankjewel.